Hola, luisteraars van de Alliantie, ben Rick. Welkom bij de aflevering van SpongeBob SquarePants, de Cosmic Shake. Vorige aflevering hebben wij geleerd hoe we moeten rijden op een zeepaard. En nu gaan wij verder naar Manta Fee. Ja, ik wil toch even verder kijken, want ja, zoals ik al zei, er is een lot to unpack hier. Er zijn een hele hoop dingen. We stock 3 things: driftwood, spackle en shellac. Oh, so you're a sandwich shop. Something ain't right with you. Er zijn een heleboel dingen die je hier kan doen. Something ain't right with you. Wat is dit? Toppie. Oké. Okay. Ik weet precies. Oh, er zijn hier meer knoppen die ik in kan slaan. En dan komen er weer platformen erboven. En mogelijk kan ik dan bij die munt. Ah, ik ook shot hem. Try again. Kan ook weer, dan heb ik weer een beetje yellow. Volgens mij kan ik met die munten extra cosmetics kopen, als ik dat zo heb gezien. Hoppa. Ook shot hem bijna weer. Hoppa. Ik kan het wel. Ja hoor, nog een platform. En dan moeten we nog eventjes de rest doen. Hup. Oh, panico. Meet you all the way. Nice. Dit zal waarschijnlijk de laatste zijn. Yes. En dat is het laatste platform. Dus we doen nog een kwestie van hier naar beneden. Spring. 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 Munt. Top. Oké, dan gaan we hier eens even naar binnen dan. Bestel melk. Sanitary. I'm looking for my friend Mr. Krabs. Have you seen him? He's got big, beautiful eye stalks and tiny little legs. I'm off duty for the dole, sweetie, but hey, if you can take me, I might look into your case. You in? Better get yourself a straw partner and make sure it zips straight. We're gonna have ourselves a nice little cactus soda showdown. Okay, cactus soda showdown. Drink more soda than me. You're going down faster than a baby at nap time. Jelly bandits. Ja, dit is wel iets te makkelijk. Maar wij hoeft deze game niet moeilijk te zijn. Ik bedoel, ik weet niet hoe moeilijk de originele game was, maar. Okay. Oh. Ik kan dit winnen. Ik wist niet dat er iets aankwam wat ik moest drinken. Oké, red-handed bandits. Dus waarschijnlijk is meneer Krabs, zoals we dat hadden verwacht, een beetje een bandiet. Dingen aan het stelen. Balloon Deputy Patrick. Ah, nice. Doe ze de squat. De squawk. Dit squawk. Hey, cutie pie. Care for a tune about the red-handed bandit? The red-handed bandit? Do tell. Oh, the cactus juice in Manta Fe made every day feel sunny. Till an outlaw
to make a little money. That vile, twisted, tight-fisted, red-handed bandit. He robbed us of our juice and left our barrels dry. That vile, twisted, tight-fisted, money-grubbing land. Ja, dat klinkt als meneer Krabs. This red-handed bandit sounds like one bad dude. Don't worry, lady. We'll find more cactus juice and bring it back to Manta Fey. Okay. Ja, daar hangen letterlijk overal posters. Oh, er zitten daar wel heel veel. Oh, er zit hier ook heel veel van die shit. Hoeveel is een balletje waard? Oh, hey. Ja, dan doen ze het even stopt in de barrel. Papa. Zo. Laten we verder gaan. Nou zeg ik, alles hier heeft zoveel karakter. Ik ben zo verbaasd. Nothing scarier than jelly bandits. Except maybe vampires and public speaking. Oké. Okay. These jelly thugs got no backbone. Don't let them hurt me. I'm an ugly crier. Did you get the cat? Nee. Even met iedereen praten. Oké. Okay. Nou, die met die kan ik niet praten. Deze mensen zijn gewoon lekker te bellen. Zijn. Wat wel grappig is. Nou, nice. They're not even pretty. They're just green, juicy and thorny. Like a cucumber that hurts your mouth when you eat it. Don't worry, Patrick. We'll be out of here as soon as we find more cactus juice. Yes. Cactus juice. Looks like it wants to duel. Okay, kom op dan, bitch. The fuck is dat? How to bubble throw. Ja, dus we weten inderdaad hoe we moeten bubble throwen. Howdy, sir. I'm SpongeBob SquarePants. Have we met before? Hey, cowboy. Sorry, you don't ring any bells. But I couldn't help but overhear you talking about entering the cactus beverage business. That demands a strong spine. I suggest hiring a consultant to guide you. For a wee share of, 70%, I'll tell you where to find the cacti with the most refreshing sap. Folks pay insane amounts of money for them. Since the shortage. 70%? That sounds a bit fishy. Oh, I'm sorry. Did I say 70? I meant, 80. Now we're talking. Just keep fucking going until you reach them Cactine Hills. And don't ye scam your hard-working consultant. I'm only taking 90% of the business. Come on, Patrick. Let's find those thorny cucumbers. Meneer Krabs blijft altijd de krent. Dat is niet normaal. Oh, hier nog een springpad. Pa. Die nemen we dan gewoon even bij. Oh, wat is het daar? Is dat een schiet area of zo? Hier zitten allemaal zeepaarden. Oh. Het is een schietchallenge. Voilà. Wat krijg ik nu? Oeh, een muntje. Nice. Nou, dat is werk. Ja, er zijn een heleboel kleine minigames. Het is een beetje alsof ik It Takes Two zit te spelen. Dan heb je ook allemaal die kleine minigames die eventjes de monotonie van de game breken, weet je wel. Oh, wat kreeg ik nu? Oh, dat platform gaat er lucht in. Oepsie. Hoppa. Oh, kijk.
Enjoy. Okay. Seems pretty dangerous, SpongeBob. Nah. Maybe there's a seahorse around here in need of a licensed rider. Bonk, bonk. Oh, baby, that cactus is way up there, huh? Ik heb die gast straight up fucking. Ja, ik heb al. Ik ben al die gasten aan het super smashen hier zo. Ik joink ze vol de map uit. Maar nou. Bonk. Oh! Oepsie. En toen zag ik bij mijn bak in het zand. Funny meeting you here. Just checking on the barrels. You know, keeping them safe from bandits. There's Juicy Prophet. I mean, Cacti. All around these parts. Now get. Okay. This is it, Patrick. That juicy cactus gold awaits us. Yeet! Yes. Okay, dus dan even kijken wat kunnen we allemaal voor leuk doen. Oh, hier zit dan wel. Dus, okay, daar moeten de cactus juicen. Another old warning. Beware of bullworm. Oh, bullworm. Dat is wel dope. Dat is ook alle referenties. Er zitten zoveel referenties in deze game. Oh, oepsie. En dat vind ik ook zo gaaf. Dat is eigenlijk, zeg maar, als je SpongeBob hebt gekeken, dan weet je wat de boelworm is. Dan weet je wat, zeg maar... Dan weet je wat het allemaal is. Oké, hier kun je niet naar boven. Dat is jammer. Ik kan hier eens naar boven gaan. Pa. En daarboven zit ook allemaal nog zo, joh. En hier zit ook al wat troep. Ik ben gewoon lekker aan het ontdekken. Lekker aan het genieten van deze game. Oké, okay, het is niet dat je, zeg maar, als je harder afzet, dat je dus hoger gaat. Dat is jammer. Wat zit hier dan allemaal, joh? Confusion is a goat on astroturf. Oké. Okay. Daar kan ik in ieder geval niet naar boven. Heb je nog meer poppetjes? Verse onderbroek. De verse onderbroek van SpongeBob. Even lekker aantrekken. Wat hebben we nog meer voor leuke plekjes? Deze man spuit paga. Interesting. Kan allemaal tegenwoordig. Oh, je moet het helemaal leegzuigen. Oké. Okay. Kan die recht op de landen? Bah, paf! Ja, kan die. Oh, fight. Oeh, sponge out of harm's way. Achievement. Unlocked. Kijk, daar ben ik nog steeds ook wel aan het hunten. Want ik speel altijd, als ik aan het gamen ben, graag ook voor achievements. Ah, kijk, nu kunnen we hier naar boven klimmen. dus ja, ik ben altijd onder hun voor achievements. Als ik er pak, dan neem ik die zeker mee. Ik ben alleen wat de achievements die ik net heb gekregen. Ik moet even balanceren. Dit is trouwens ook heel knap, dat deze boom nog blijft hangen, joh. Hier, vangen. En weer al een waterlocked. Dat zal wel zijn dat ik iemand heb gesnipt terwijl ik op een boog liep. Of dat hij niet oplette, dat kan ook wel. Hoppa. Boink boink. Hallo. Nieuwe onderbroek.
verse onderbroek is altijd goed. En ze, als je ooit slecht voelt, nieuw onderbroek. Reach the next. Kijk. Hoppa. Kijk, nu komen we ook in de boom. En zo komen we nog eens ergens. Hoppa. Is de pizza voor you and me. Ik ben dus duidelijk geen speedrunner. Ik neem de... Ik hou sowieso... Laat me weten als jullie zeg maar ook echt zeg maar, ooit een game hebben geprobeerd te speedrunnen. Je moet daar echt behoorlijk behandig voor zijn. Of behendig voor zijn. Om zeg maar een game te kunnen speedrunnen. Ik keek vroeger wel eens een YouTuber. Nee, Twitch stream eigenlijk meer. En die guy die runde Resident Evil 7. En dat ging zo ongelooflijk. Zeg maar, ik weet niet of je weet, maar Resident Evil. Was het Resident Evil 7? Volgens mij Resident Evil 7. Nee, ja, 7. Want 8 is Felix. Ja, dus 7. Maar ik weet niet of je dat weet, maar die game is zeg maar redelijk rustig. Je hoeft niet zeg maar. Je rent niet heel veel. Alleen. Ik weet trouwens niet eens of je in die game kan rennen. Maar. Wat er zeg maar. Het vreemde is, zeg maar. Je kan dus niet rennen. Maar dat betekent dus zeg maar. Ik weet niet, maar dat. Dat maakt het best wel impressief. Als je dat mensen zeg maar. Je moet zeg maar. Je haalt voornamelijk je speed uit het. Het efficiënt maken van je movement. Hoppa. Omdat je niet kan rennen. Dus je hebt zeg maar niet bepaalde tekst die je kan doen om snel te zijn. Ja, je hebt een bepaalde tekst om snel te doen. Je hebt wel bepaalde tags, maar je kan niet zeg maar door op sommige momenten je... Ah, kut. Oeh. Door op sommige momenten je spatiebal of je sprintknop in te drukken, ben je niet sneller, zeg maar. Je moet echt je movement optimaliseren. En hij had een nieuwe tag gevonden, waardoor hij zeg maar door de muur kon glitchen. En dat is wel bijzonder. En zeg maar, om erbij te zijn, om zeg maar een nieuwe tech. Als je een nieuwe tech maakt, zeg maar. One barrel down. Follow that trail, my little saps. Want dan zie je gewoon hoeveel moeite het kost om zo'n game efficiënt te spelen. Collect more cactus juice. Dat gaan we doen in de volgende aflevering. Mensen, ik bedank jullie voor het kijken. Like, abonneer, reageer, deel met je vrienden. En hoop je de volgende keer weer te zien bij een nieuwe aflevering van SpongeBob SquarePants, de Cosmic Shake. See ya.